I'm good. I'm excited to be here. Thank you. Oh, je spreekt ook Nederlands. Wat goed. Wat fijn, wat leuk. Ik ben er ook een keertje geweest. Heel mooi. Heel mooi. Ik vind het echt een hele leuke ervaring. Ik wist echt niet wat ik ervan moest verwachten. Want dit is ook mijn eerste keer dat ik meedoe aan een verkiezing. Maar ik denk dat het juist wel goed is als je een beetje blanco er naartoe komt. Want dan geniet je er veel meer van. Nou, er waren wel wat dagen dat we echt gewoon heel veel hebben gedaan en weinig hebben geslapen. Maar deze laatste 2 dagen heb ik wel veel rust gehad. Dus ik ben er klaar voor morgen. Ik vind het echt heel leuk om met alle meiden samen bij elkaar te zijn. En wat ik het allerleukste vind is om iedereen hun kledingstijl te bekijken. Want daardoor zie je echt dat iedereen heel multicultureel is. De fans vanuit, ja, ik heb wel veel fans, maar ook gewoon van allemaal verschillende landen. Daar ben ik echt heel ja, vind ik echt heel fijn. En ja, soms dan denk ik wel gewoon van wauw, dus allemaal voor mij. Daar ben ik gewoon heel dankbaar voor. Dankjewel, dankjewel. Doei!